is het kader van de ontgroening. Vind je het leuk om te doen? Ja, geweldig. Ben je zelf het slachtoffer of? Nee, helemaal niet. We zijn met z'n allen zijn we bezig. Fantastisch. Maar ben jij een feut, zoals dat heet? Ja, ik ben een feut. Maar moest je van ze de gracht in? Nee, ik ben er zelf ook in gesprongen. Ik vond, op een gegeven moment liep langs de kant en ik vond het mooi om in de gracht te zijn. Nee, het is gewoon geweldige tijd. Dit. Geweldige tijd? Ja. Maar vind je het niet een beetje vernederend om... Absoluut niet, is toch gaaf? Iedereen lacht om je. Is toch leuk? Ja, maar ze lachen jou toch uit, niet? Nee hoor. Nee, we hebben zelf toch ook lachen. Ik heb zelf de grootste lol in de water. Staan nu toch ook lachen? Ik had liefst mensen erin getrokken. Ja, precies, maar dat mag niet. Nee. Hé, Sjoen, ik ben een kakkenfeit, maar je haar weer. Waar ben je nou mee bezig, jongen? Het is een spelletje, hè, wat we aan het spelen zijn hier. Vlottenrace. Het was de bedoeling dat we waren drie vlotten. De bedoeling naar de brug en terug het eerste kratje aantikken. En het is de bedoeling van de ene ploeg de andere ploeg in te weerhouden. En zoveel mogelijk troep maken en iedereen slopen. Dat was de bedoeling. Hoe bevalt de ontgroening? Het is af en toe wel zwaar, even afzien, maar er zitten ook veel leuke dingen bij. Wat vond je de minder leuke dingen? We moeten af en toe vrij heel lang wachten en ik krijg helemaal gezeik aan je kop de hele avond door, dat is niet zo leuk. Maar dit is zo wat zitten voor ze. Gezeik dan? Ja, dat is, is voor iedereen persoonlijk, dat is niet verder onder buiten te dragen. Maar in ieder geval, dat kan heel vervelend zijn. Maar is het een soort geestelijke mishandeling? Nee, het is geen mishandeling. Je wordt gewoon op je plaats gezet en er wordt gewoon verteld wat je fout doet en wat je wel goed doet. Daar moet er wat aan veranderd worden, maar het is geen mishandeling verder. Maar het is gewoon vooral moeilijk omdat je heel weinig slaapt. En dan ben je moe en snel geïrriteerd en daardoor wordt het slaap. Ligt hem nog in hoor. En dit was mooi. Het is wel voor nog. Apex. Zeg even mooi. Moet je oud worden. Wat heb je gedaan? Smerigheid gegooid. Jongerenjaar. Hoe heb je die puk op je voorhoofd? Feiten. Puk op je voorhoofd gekregen door... Gooiwerk. Dat met. Wat wil je nog meer weten? Nou, een jaar... Ga niet aan mezelf doen. Of je dit... Doe je dit vrijwillig? Ik doe dit vrijwillig. Ja, maar wij laten dus onder dwang die dingen doen door de feuten. Wij dwingen dus wel een bepaalde mensen. Wij zelf doen het vrijwillig. Ik ga wel weer weg. Maar die feuten... Neem hem maar, hij weet niet. Waarom ben je een jasje dasje jaars? Sorry meneer Timmer. Topzuur vanavond. Meneer de prijs is, het is ernstig. Het is bloed geloof ik. Oh jee. Jij bent ook feut? Nee, ik ben geen feut. Wat dan? Ik ben eerstejaars. Oh. Maar waarom ben jij niet nat? Waarom ik niet? Omdat ik eerstejaars ben. Het verschil tussen nuldejaars en eerstejaars. Oh ja, je hebt nuldejaars. Maar jij hebt dus hun de gracht ingemieten? Nee, ik heb ze niet de gracht ingemieten. Dat doen ze vrijwillig. Nee, ik heb het. Hoezo? Hadden ze het gedaan trouwens. Waarom denk je dat ze dat vrijwillig doen? Ze willen er graag bij en moet je iets voor over hebben. En als zij het zelf niet willen, nou ja. Doen ze het niet? Zit jij in een gemeentesput of in een... Die pleurislijst had het verdiend, man. Zit jij in een gemeentesput of in een... Hou eens op. Waar zien we vandaan? Je broer had wel een pleur in Nederland. Ik heb altijd naar de gemeentesput willen gaan, maar mocht er niet bij. Nee, ze mochten me niet. Nou, ik zit in het bestuur van de spuut en ik ontgroen dus niet. Dat doet het groen bestuur. Hij is groen bestuur. Ik sta boven het groen bestuur, zeg maar. Is het niet zo dat veel koorjongens trek hebben aan een vriendin door al dat samenhokken met jongens? Ja, ik wel. Jij hebt geen vriendin? Nee, ik moet iedere nacht drie keer rukken en dan kom ik nog niet klaar. Heel kut. En hoe is dat bij jou? Maar ik wil ook bij een gemengd spuut, dat weet je. Nou, het is mijn vriendin is net uit, omdat ik dus bij een ongemengd spuut zit. Op die basis is het uitgegaan. Jij was de helft. Mannen onder elkaar, hè, dat werkt niet. Zij kwam dus van een gemengd spuut en ze vond het zo vervelend dat een beetje dat hengstebal. Dus daar was een beetje moe van. Gaan we die gasten slopen? We moeten even stokken gaan verzamelen nu. IJzeren staven. Gasten gaan we slopen. Maar waarom doe jij dit? Omdat ik doe het leuk vind. Ik heb dit altijd van. Heb jij deze gasten uitgenodigd? Macht, dat is zo lekker. Dat waren altijd in deze. Kikkers. Je mag hier wat filmen momenteel, hè? Hey. Zo niet. Dat weet je. Dit zijn aangelegenheden waar jij helemaal flikker mee te maken hebt. Wat? Student TV Pilsa. Hey, heb jij een feutje anders al vrijgelaten of zit je nog opgesloten? Kut, die heb ik in die ijskast laten zitten.